Hartelijk welkom bij de Sportarena. En iedere donderdag, zoals je van ons gewend bent, de voorbeschouwingen van de wedstrijden van de Limburgse clubs in het betaald voetbal. We starten met de hoogst genoteerde, dat is en zal ook wel blijven Rode JC. Rode JC dat vorige week met 3-1 won thuis van Vitesse en het nu op mocht nemen tegen de kampioen van vorig jaar, FC Twente. Eerst verliezen van Excelsior, dan een prima zege op Vitesse. Een raar seizoen toch in Kerkrade. Ja, het is juist. We hebben een mooie, prachtige wedstrijd gespeeld en ook mindere wedstrijd gespeeld. Dus ja, het is een beetje vreemd zoals seizoen. Ja. Vorig seizoen speelde Roda veel constanter. Dit seizoen het is ook een nieuwe groep in het begin van het seizoen. Dus, maar nu normaal moest wel beter zijn. Het zegt iets over de kwaliteit van de vertrokken spelers, maar ook de huidige groep speelt te vaak onder zijn niveau. Ook Hemte is niet super content over zichzelf. Ja, het kan altijd beter natuurlijk. Als je ziet de laatste seizoen, het was zeker beter voor mij ook. Maar ja, ik vind niet dat ik ook een slechte seizoen doe. Maar moet altijd, kan altijd beter natuurlijk. Zelfkritiek, prima. Elke wedstrijd staat op zich en als prof moet je elke wedstrijd mentaal verwerken. Nou, de wedstrijd is altijd één of 2 dagen moeilijk. Dat je denkt nog aan de laatste wedstrijd, maar daarna moet je wel knoppen draaien. Dus je moet wel doen zoals profvoetballer, moet altijd doen. Hoe reageer je op een nederlaag? Ben jij niet te genieten? Slaap jij slecht? Ja, het is een beetje aan de wedstrijd denken, wat je hebt gedaan, goed of minder goed en wat moet je doen voor volgende wedstrijd terug. Dus ja, ik denk altijd na de wedstrijd slaap ik minder goed, omdat ik denk wel een beetje zenuwachtig die terugval. Dus ja, het is altijd een dag na de wedstrijd of 2 is altijd zo na de wedstrijd. Ook als je gewonnen hebt? Ja, gewoon natuurlijk moet je altijd, als je wint, moet je altijd ook aan jezelf denken, aan de groep. Dus moet je altijd met een goede periode of minder periode moeten altijd knop draaien voor een week daarna. Dus, En dan van Kerkrooij naar Venlo worden Venlonaren vorige week een nederlaag leden in en tegen Heerenveen met maar liefst 4-1. En deze week werd het niet makkelijker erop, want VVV mocht aantreden in Eindhoven tegen PSV. 4 keer achter elkaar werd gewonnen door VVV. Daarna werden 3 nederlagen geleden. Wat doen die nederlagen met een ploeg die het verliezen verleerd leek? Nou, ik denk als je bij VVV speelt, dan ben je het verliezen niet zo snel verleerd, hoor. Dus wat dat betreft, wij weten wat verliezen inhoudt. En, alleen, wat ik net aangaf, de ploeg vond het ook heel erg zonde op de manier hoe, zeg maar. En, omdat je zelf ziet dat we toch bij Vlagen aardig voetbal spelen en zelfs kansen creëren. Maar hij zal er toch in moeten en dat is het belangrijkste. Meeuwis speelde eerder tot 2006 bij VVV. Na 5 jaar kwam hij terug en zowel de club als hij zelf is veranderd. Ik ben wat ouder geworden en wat meer ervaring opgedaan. Mijn spel is misschien ook wel wat veranderd. Wat meer gecontroleerder, denk ik. Ik denk dat ik vroeger nogal eens te veel liep. Misschien zoals sommige mensen denken, dat is nu nog zo, maar voor mijn gevoel is dat niet. En de club in die zin die is eigenlijk aan het veranderen. Ik merk nog wel heel veel dingen die hetzelfde zijn. Maar je merkt wel dat ze ook bezig zijn met de toekomst en vooral met het nieuwe stadion. En men wil toch wel een middenmotor worden, om zo maar te zeggen. En dat kun je wel merken. De basis daarvoor moet nu worden gelegd. Is dat reëel, om dat te verlangen van deze groep? Nou ja, de taak die we hebben meegekregen is denk ik gewoon om te handhaven. En daar zijn we nu de laatste maanden goed mee bezig. Voor de winterstop zag het er
eerlijk gezegd niet naar uit. In een periode dacht ik echt van, nou, dat zal heel moeilijk gaan worden. Nu heb je eigenlijk het nog in eigen hand, terwijl je wel een heel moeilijk programma gaat krijgen. Maar dan nog denk ik dat wij wel ons kunnen handhaven. En dan moeten we volgend jaar kijken wat er gaat gebeuren met de versterkingen. En noem het maar op. En ja, dan zijn we weer een jaartje dichter bij het nieuwe stadion. En de begroting zal dan ook omhoog gaan. En beetje bij beetje wil de club dan uitgroeien naar wat ik net zeg, uiteindelijk een middenmotor in de Eredivisie. Maar dan zul je wel in de Eredivisie moeten blijven. En dan naar de Maastrichtenaren, naar de Jupiler League, naar MVV. Nog steeds hoogst genoteerde Limburgse club in de Jupiler League, al scheelt het niet veel meer. Maar MVV wint vorige week gelukkig met 1-3 bij Veendam. En ik denk dat ze een goede kans maken om deze week weer te winnen als de reis naar Apeldoorn gaat, waar ze het opnemen tegen AGOVV. 2 weken geleden zei René Trost bijna wanhopig dat MVV er maar niet in slaagde om 2 keer achter elkaar te winnen. Afgelopen maandag werd de 3e zege op rij geboekt. Trost werd dus op zijn wenken bediend. Ja, ik denk dat ik een goed vuurgevoel hou. Maar dat houden we ook echt wel. Het is wel het gevoel dat de ploeg daartoe in staat is, laat ik het dan zo zeggen. Ja. Dan moest het wel goed vuren. En ja, als je kijkt naar de resultaten, dan moest je natuurlijk zeker hartstikke blij zijn. Maar als we kijken naar de stand, dan was ze dat ook al bijna verplicht. Want stel dat ze in plaats van 9 punten 3 of 4 had gehaald, ja, dan deed ze nog wel net met, maar dan moest het wel heel goed doen in de laatste wedstrijden. De Jupiler League is weer ouderwets spannend. Iedereen kan van iedereen winnen en het ligt allemaal heel dicht bij elkaar. Tussen plaats 3, 4 en plaats 13, denk ik, dat is nog altijd een te overbruggen afstand. Ja, en dat maakt het wel leuk, moet ik zeggen. Ik heb onderaan een paar ploeg, ja, die bleven er ook staan. Het jammer vind ik dan toch wel dat die ploeg, dat er dan geen degradatie is dit jaar. Hè. Dat werd dan eventjes zo 4-5 weken geleden bekendgemaakt. Ja, dan is er ook geen spanning meer. Die ploegen hoeven niet meer zo nodig. Dus ik vind dat eigenlijk wel een beetje competitievervalsing, als ik eerlijk ben. Maar het is wel op zich, ik vind het wel een leuke competitie. Waarin MVV het voor de winterstop moeilijk had, maar daarna prima presteert. We hebben in 2012 11 wedstrijden gespeeld, daar halen we 21 punten in. Dan denk ik dat het gewoon prima is. En nu is het zaak om het door te zetten. En dat voel ik wel. Ik voel het. Ik heb het gevoel dat we dit nog wel even kunnen doorzetten. En dat voelt de groep ook. Toch is het opvallend. Gelouterde spelers als Jos Verdelle en Tom Dame vielen weg. Anderen kregen een kans en grepen die ook. Ik merk ook dat die mannen dan er ook echt voor willen gaan en het maximale proberen eruit te halen. En dat is nu juist in deze fase van de competitie ook heel belangrijk. Natuurlijk hebben ze die mannen er heel graag bij, maar het is niet zo. En als die anderen dat dan oppikken, dan is dat een fijne situatie. En dan als laatste Fortuna Sittard, last but zeker not least in dit geval, want Fortuna is het team in de winning mood. Doen het goed in de periode en na de 0-4 overwinning vorige week op Emmen mogen ze het nu toes weer waarmaken tegen Veendam om met te blijven spelen in die periode. Als je wint heb je vrienden en dus is er zelfs publiek bij de training van Fortuna Sittard. Maar dat zal ook aan het fantastische weer hebben gelegen. Maar toch, het gaat de laatste tijd zo goed dat de laatste nederlaag moeilijk te herinneren is. Het laatst verloren? Dat is een goede vraag. Even kijken, dat was Helmond Sport thuis. Ik dacht 27 januari. Dat is bijna 2 maanden geleden, hè? Ja, ik hoop dat het nog langer duurt. Dat is uit? Helmond. Helmond thuis, ja klopt. Een tijdje geleden. Dat is al bijna 2 maanden geleden, hè? Ja, klopt. Ja, we hebben nu een goede serie neergezet. En ja, we spelen aardig voetbal. Het kan soms nog ietsjes beter. Maar ja, ik denk dat de teams nu wel rekening houden met Fortuna Sittard. En ja, dat is helemaal geweldig. Ja, want achterin staat het goed en voorin lijkt wel of iedereen makkelijke doelpunten kan maken. Ja, klopt. De trainer is, toen hij pas kwam, is hij gelijk begonnen met de verdedigende organisatie. En ja, dat staat nu heel goed. Iedereen weet wat hij moet doen als de tegenstander de bal heeft. En ik denk dat we voorin spelers hebben die een wedstrijd kunnen beslissen en kunnen openbreken. En ja, we zien gewoon dat teams heel veel moeite hebben met onze snelheid voorin. En ja, tot nu toe scoren we heel veel, dus ik hoop dat we dat vol kunnen houden. Fortuna staat er zelfs goed voor in de stand om de 4e periode. Volgende week komt concurrent Willem II op bezoek, maar eerst wacht laagvlieger BV Veendam. En daar mag Fortuna dan geen punten tegen verspelen. Ja, dit zijn gevaarlijke ploegen. Ik praat nooit over makkelijk.
En ik hoor soms ook al, van de week hoorde ik een aantal spelers het woord Willem II noemen. Dat hebben we gelijk de kop ingedrukt, want het is Veendam. 3,5 uur, 4 uur in de bus zitten. Dus de bedoelingen moeten vanaf de eerste minuut duidelijk zijn. En, we gaan fel op Veendam spelen om snel een doelpunt te maken. En dan zien we wel waar het schip strandt. Ik weet wel tegen MVV, het was niet goed, maar het was toch een ploeg die er alles voor gaf. Ja, en dan misschien nog wel stiekem dromen van die periodetitel. Ja, dromen mag altijd. Maar zoals ik zei, we moeten eerst wedstrijd voor wedstrijd kijken. Want als je vrijdag verliest, dan haak je weer een stukje af. Dus we moeten ons vol concentreren op Veendam nu. En ja, hopelijk kunnen we winnen. Dit waren de voorbeschouwingen van deze week. Aanstaande zaterdag in onze reguliere uitzending. Uiteraard aandacht, wil ik bijna zeggen, voor de kampioenen uit het ijshockey. De Ruiters-Eaters uit Geleen. Verder Roger Reiners, de bondscoach van de Oranje Vrouwen. We hebben Mitchell Donald van Rode JC. En we hebben Jerke van Zanten, Limburgs kampioen Maarbonken. Bedankt voor het kijken. Geert tot zaterdag. Hoi.